Een van de bedrijven die het vregen is door Ballast Nedam is architectenbureau IMBO van het Heerenveen. Ze hebben ons gevraagd om een offerte te maken voor het technische tekenwerk, het bouwkundige werk voor het stadion. En dat betekent dat we een 3D-model bouwen in de computer. En daarin kunnen bouwers precies zien waar welk bouwelement zit. Maar ik treden, dus ik zeg bij een ramenfabrikant, kan daar zien lietse onderdeeltjes ik weer invoegen. Dus dat model neemt dan alles op. Ik oorde bedrijven kunnen voor dit onderdeel inschrijven. Ballast Nedam zal nou zien hokker bedrijf met het beste plan en financiële aanbod komt. Dit bad de komende tijd ik voor andere onderdelen van de bouw. Bijgelijks de stielconstructie, het groenwerk, het schilderwerk en geen maar terug. Ballast Nedam zal je voor bedrijven benaderen. En we nodigen ook bij deze alle Friese bedrijven uit om zich te melden bij ons als ze graag mee willen doen met het project T11. En we noemen ze ook eigenlijk geen ondernemers, we noemen ze co-makers. Uitgangspunt is om zo volle mogelijk Friese bedrijven bij de bouw van T11 in te zetten. Ik schat in dat toch wel richting de 60% van het werk zou kunnen zijn. En hoeveel banen of werk hebben we het dan? Nou, dan kun je denken aan honderden banen, zowel in de fabriek als op de bouwplaats zelf. Architectenbureau IMBO hoopt in een paar weken uitsluitsel te krijgen of ze onder de nijbouw van T11 maaiwerkje maaien. De 12 werknemers hebben hier dan een jelly werk aan. Het is best wel spannend in de bouw. En zo'n prestigieuze opdracht als dit, ja, daarmee maken ze goede sier. En dat lukt me niet bij nieuwe opdrachten aan, want dat ontwikkelt onze kennis alleen nog maar verder. En dat is natuurlijk voor Friese bedrijven is het een heel belangrijk aspect.